So, wat mooi sweetie Aleng Bakadina tapu dinsdag 11 februari. Emil mi de live, no? Ja. Oké. Goed, dan we balio di tapu na toede woko ya. Tida 11 februari ke fautaki. En dan we hoop taki alasani ego boom anga you. Ude abaka fu presenter you. Luko omeng so tu kabel tete zijn je passa ja zo. Ja fu presenter you na programma Kintaki. Tapu na tude woko ya zo. SD ubetaki aba a centrale bank sani. Em denki mitagi taki omesan de fu kwete en bunfu sani o defu takete ya bunfu sani o defu takete abana kwestia en mi denk jou holu wan pigi zo ten bezig ete isabi dus natuurlijk, we volgen ook toe op de voetgieuw. Voor de ontwikkelingen zijn even in de plaats. Dus ala de tol de wogwe lopen. Maar na vegete, ik kan reageren contact op 89 25 148. Dat is een nummer, of de nummer tenminste. En dat gaan we naar 8788547. Ik ken dat kan een bagili tapu naar toe de woko. Want je passa, dus tussen 1 en 2 weet je het programma qua je monde teken veda. En ook toe aan herhalen dat tadi aan televisie 20.4. En dat je kon associëren via. Goed idee, dan wat we want to sani sowieso wo taki meer of wo taki baka over Sanvenepesi is dit tot idee van zaken ontwikkeling anja hi centrale bank schandaal wo kaing. Me probeer voor bel ook toe aan een secretaris van een gele partij, want me begrijp mi begrijp, de man voel ja, de man tapu 30 jaar. Ja. Met check, quantoria even. Ja, dus de man de man Fuyali, de man voor Abob, overigens mijn feliciteer de man aan het 30-jarige bestaan Abob. Ja. En hoe mensen mij tak boy. En zo Abob Gandhi, Abob Futadi, en nee Abob de een tijdje kabaman. Isabi. Abob de een tijdje ka. Isabi, maar natuurlijk apart ik kies mo fesi mit denki natuurlijk even kies masa be da ukata kyangin bakadi masa brunso ek te kyaba da is dit aki one trend ontwikkeling CV voor verbetering voor go voor apartheid katakem mobung dus
dat hij met more bekendheid kon je partij zeker vanaf 2005 Ikataki en dat na bijkans omheen zo'n 15 jaar terug, ja toch? Dus dat is Taki toch mooi te maken aan haar partij onder haar voorzitterschap, ja zo. Trouwens, ik denk dat eerste zetel die apartheid haal ook in 2005. En Bakarati was Taki de Magro voor 1 gua 3 mi denki en voor 3 gua 5. En ja, dus Olugufu kan Taki aan haar secretaris voor apartheid. Isabi. Dus even worden afgeleid. No. Wacht, die neemt daar Marinus B. Marinus B met de live eigenlijk. Maar ja. Nee. Oh, oké, nee, daar kan dat mee bellen gelijk, toch? Ah, me bel gelijk. Oké. Dus ik probeer voor leg contact aan massa beide samang taki if me bel daar. Kan taki me ka kisi bigi bravo na lijn. En dat zou fijn zijn. Stap zo'n jaar dag voor dat gaan bigi bravo. Koloko. On snel aga leku. Leku. 4. Oké, I go over aan Marinus B. Hallo? Ja, Marinus B, de live Faigo. Ja, oké, Faigo, maar moet je voorzitter. Ik geef mijn voorzitter Ronnie Brunswijk, live aan Niki Taki. En Bagili. Ja, Bagili, en Babylon Sueki. Babylon Sueki, voorzitter Abob Faigo. Ja, stap, ja. Gefeliciteerd. Hip hip hip, ja. Ja, ore. Faigo ngai Masa Brunswijk, tapa fu yali defu Abob. We me mule angami, I go here boom. En ook toe aan Abob, je kan zeggen dat je jangan nou dat je na veld aan het dat I go ook toe hier boom naar apartheid Abob ja zo toe. 30 jali Abob, zij betekent dat die Gio ik voorzitter. Ja, ga doen. 30 jaar Abob, dan is dat je fiboom. Hoe zei je? Die met de partij, maar dat maar ik denk naar Brunswijk op Abob. Na mij op Abob. Na Massa Domini, Massa Terini, Massa Cairo, Massa Dansman, Massa Leisman, den Tata Baya de op een partij. Met de partij, maar baka die meneer Terini, dus meneer Domini, de eerste voorzitter. Baka dat die meneer Terini, en baka dat mina derde voorzitter voor Abob. En dan ben ik met Fiboona dat hij apartheid voor 30 jaar, maar apartheid hebben we een verkiezingspartij. Dat want dat als de verkiezingen met oppositie bezig zijn voor Abob. Maar baka die moet ik hebben, hoe ik moet je 2005, je hoeft een positie minister, een boeskonde minister. En dat positie boeskonde, hoe maak ik minister niet hoeven. Dat betekent aan Mafo. En dit is aan Mafo. Baka dat in hoeven baka. Itu ambuskonde minister mevrouw Apensa. En mevrouw Apensa weet je ook voor een piking voor mijn tapu. Pak dat niet over ding, politie, Batterston, Belfort. Je over de minister, je over de vicepresident heeft. Dus de partij, met Tjeng en de partij go. Maar ook toen, hij 30 jaar, je op de bieden hoogtepunt dat hij niet kan geven, je over de minister. Ja. Jij in de regering. Jij telefoon qua binnenland. Alles aan de hoogste punt die we hebben. Maar we hebben dit punt toe. Dat 2015, augustus, we gaan in de regering. En dat betekent dat we gaan bigi. Je bent uit de politiek, we zijn de regering. Ja, we gaan niet meer. Dat is aan de MTU.
Maar een leer momento. We hebben dieptepunt. Van principe dat je zo deze abuna die op je maar ik op je dat zijn je pas aan dat we we krijgen een balans biode. Maar die balans dat de een regering waardoor a regering a president de la wani. Ai ook was dat best maar de mapina ja meneer. Maar toen balans bij je sani dat we ook kijken ja zo no. Verstaan? Dat me geen dat je dan dieptepunt. Maar ook toen een leerrijk moment dat we lukken. Hij niet no to abop de wat jij niet kent. Toch abop het draai. Pas aan go. Pak dat we ook. Abop het draai. We gaan door en dan kijken wat jij. Ik ben zeker dat we kijken naar kijken oppositie, kijken coalitie. Maar dat is natuurlijk een stange leider. Een leider die heeft kwaliteit en een leider die sabi onze uitjai in sama go. Ja. Da asane wakai fai wakaya. Mam o beke langa mi breed dat die utapati atak jaar beke gaat op les uno. En me feliciteer aan hier staan na gemeenschap onder de partij en een partij je tegen ons we kunnen staan dan. Maar voor Nampo wie de leden voor ABOP ook bestuur al die afdeling je feliciteert ding. Je feliciteer hoe ze even toe associeer. Je feliciteer hoe toe. Ja, dank je. Alasani Sampasa, we gaan tangi, amasa gado maar ook toe. We takken maar die ondersteunen ook toe gaan tangi dat de jang ook aan no. 30 jaar die Abob Massa Brunswijk, maar sa Abob wanyete voor namkugi binnenland, maar ook toegi sana konde. Bika no wade wan partij wangi binnenland, maar mi staki we denki mo bala. O de 30 jaar die kaba tenja officiëte sa wani mo ya konde ya eke partij. Sa wani ya konde ya na ja konde ya mukomba tot ontwikkeling. Abob wani abi regeermacht. Dat want ik asana volk we taken de stem ja partij ja zo u kan de wa una fu dia ide ma am dia tetu. Wani daki wan lesi ai ni asana u kisi regeermacht ook toe. Tuma u konyanga sma tule skaba. Wan ma konyanga ook toe wan lesi toe. U sa soisa na taki u seve ke buskoles ma sa chai toe. U sa chai ai. Want a probleem ko ba na buskolis mam gola se opgiding. Ik van no die akonde boe ja, dan na buskolis na busalo se op chai wan veranderen kom baka. En hoe de bereid voor dat die. Dan moet ik begi alles sama. Die alka programma ja so aan al ken greta in se taki. Maar sa bulens we begi ding. Taka yali ja so met o holi na wang. Oral de buskolis ma. Dem ta so ta ma na mandi. Want on national party ode. Maar a wamu begin katas ma ko ye pu fo ngani ko wakandi ma ambigawi meke alam duka nenge sama depo sa je buskones ma meke obi woli na wano upital ma ko ye piwi da o se pe long poto da lu pasan tak e ba e ko woli na wang o de 165.000 sama ina konde yaso nen wat ek so las ma ma stem ji na la stem ma zeker om de stem i verstaan da meke woli na wa yali ya meke o duwasan meke tanang anga gonta pusitaki buskoles masa duwasan tuai. Massa Brunswijk, mina holi lang am staki u de bezig gape. Maar een laatste vraag ete. Ibetek ja president van Konde taki, president your ship is sinking. Adat je pas aan no. Oh. Adi mung i as donem ten taki kapten aboto fi yesungu. Itaya president aboto fi yesungu. Age yes isanya vesi. Ja, oh. O mi sik mi família de minha de sokali, minha leider. Mami na wa mi lukonya tukwams. Mami sitaka faswa chai. Da dia wani ko awap ko bada wante ko yakne kar kotinese. O alasa da yamaner. Ente yamaner na asma jotai taki baya. E ma reptai taka san yedu dia bung. Yo ka baso e. Wa fam reptai taka san yedu ya so wa go bung. Isi da asam bio go bung. Ma ala mana yamaner. Nemte ka boto fi sungu. Ma abe fusta minya ndela ha abodo sungu abung. Ti na de pete kurs do. Pete sam dia ja wenki 3 maal sai be bai. Dus mi be voorspel. Maar mi be sentu. Dan meke if wan kai go mo do. Ayalia meke holi na wan. Oké, dan Utaki gaan aan je Massa Brunswijk en nogmaals gefeliciteerd aan haar partij en we kijken uit verder sang Abob doe de komende Degomiti 25 mei. Thank you, my brother. Oké. Goed, dat bij de Massa Brunswijk. Utaki even kort aan haar man. In verband aan haar jaardag en natuurlijk hoe je na man
A pistoli pe een betaki president your ship in sinking. Want ik heb een heb voorspelling. Want die moet jammer doen ja, want hij maar your ship is sinking. Ja, maar ja, een visionair maar jong. Aramitaki, ja, bravo, ze vitaki, dat vitaki, die moet jammer doen ja, want hij maar your ship is sinking. Dus dan, maar we zien deze aan je kong. Maar ja, goed, hoe je dat die? Dus op 30 jaar tide, de man tapu. De man gaan festiviteiten, activiteiten. Al zodanig, niet begrijp me, denk je, in verband aan die verkiezing, om eens aan dit programma kaba. Dus dan, denk je, de moudo, een beetje op. Tenminste, voor San de maar skoifi kongi me aan versie, de maar een beetje op of de maar partijcentrum Keizerstraat. De maar de tide. Dus ding, maar heb je een beetje op die na partijcentrum, maar 30-jarig bestaan van partij. Ik ga je, mi betai kaba, ana, mana eerste voorzitter, maar derde voorzitter van partij. En natuurlijk, maar solo een stevige groei, ja. Hij niet na geschiedenis van partij vanaf man treedt aan, dan hoe zit dat vooruitgang boek. Qua zetels, qua ledenaantal. Dus dat met dat je heb je een sterke leider. Ik heb maar zeven jaren, maar dat ja, ik ga van zeven, maar dat is te zien. Toch? Gewoon tanga leider, hoe je met man die tegen partij abaya zo. Ik kan je met partij kon. Bijna juist die de man kan die leider, allemaal erg. Je begrijpt. Dus wat dat betreft, ik kan die Bruns eigenlijk wel mee, ja. Dat ik maar een tanga leider. Vanaf een man treedt aan. Ik heb voorzitter, Mitaigi. Amang skopen so fara. Dat die amang Kong Aina Nationale Assemblée. Inderdaad, een mijlpaal. Dat die afossi buskonde minister, Umasama. Dat die na vanuit de ABOP geleideren. Te weet dat je about gender. Te weet dat je about positie gionkuwang. Dat inderdaad de man bien. De man kan ik een voorbeeld aan de man. Toch? Dat je ziet. Dat die de vrouw ook toe. De teliding binnen een partij. Sa de man zo. Even je luku. De voordrachten voeding. Ook toe. Isabi. Sa de man doe qua sama. Die bij vervult bepaalde posities. Ja. Maar meer nog. Een leiderschap. Ik is allemaal aan. Taki inomo an idee aini wan coalitie da idee ke ja knikker maar ima je pichai balans ainya a coalitie ima je pi soite san nai go bung ya mude ke taki ye mina opotimi mo vai ni ofu mina otaki of di mi otaki de ma obali mi je da mo wise dan wanse maar ima taki voor balans de omdat uiteindelijk na ja ontwikkeling van konde en soms so sanye do tere ma abia makti kaba do asani waraigwe makanya san no buma ifuta wa no deje so ipasi anata so alibide anata kya so bun san yedu so san yedu ya na kanya ipai kai pocha pasi ofa ibala so itaki bala msi ilibi wa libi eside mino denki alibi dati bon ma ifu no amana itaki da elibi gwe bala da te fukaba ihilibi poli isabi dus dan na san dat mi be so ya ni wan voeding uitzending. Taki, die de mij zet de coalitie in 2015. Dat no een keer tas aan no beja NDP bakai de mueke sukuru de swaki man. Fu potine en se. Da man du sa wani. Da man ay aliki no wa man. Maar terwijl te we mee na nga konde. Da musuku wa bum bum balance ya. Waman di kan uaisi Europe. Waman di ang enka fiti kengi paki se. Want a so wa konde muchai. Amu deta kina yuwa sa yu denki sa ifende buneneng. Isabi. Da man balance era sani. Ren me taigi ke busi konete ya biwan leider. Ke fa basa abronso ek jape mi taigi. Ushen ook toe. Anata kina shuti mofu taki we taki. Ama ko in 2005.
qua aantal stemmen die een partij aan verhogen, aan verdubbeling, bijna kataki drievoudig, viervoudig, vijfvoudig. Dat jou een leider. Ilobeng vindt hem lobeng. Maar amang wansani, amang echai wan fasi, die amang een vergrote achterban, amang een vergrote aantal zetels ook toe. En dat je teli, dat je teli in je politieke arena. Na tasa ya na shuti mofutaki, sabitaki, of hoe weet ik veel. Na Simon betekent, Simon doet i dat kracht. Dat je betekent, dat nou een van de belangrijkste in je politieke arena. Maar if je na abideng de desania zo, de ingrediënten ja, let je het je boli wan voor nee na magi blok en a sautu. Dan afo na wabi wan bubu tesi to. Afo na wabi wan bubu tesi. Dus je moet bij de desania zo en wat dat betreft, uga giman sa Brunswijk mee. En dan man toon dat aan. En natuurlijk, we kijken uit sang oude einde 2020. Natuurlijk, ik heb jou Luca Veld van de Maiboweeg. En dan, ik had dat hier daarom. Ik heb me dat weet dat je leider en ja kondeja. Gambi leider en ja kondeja. Dan je vindt Ronnie Brunswijk in ja top 3. Ja. No, je vindt maar in ja top 3. Isabi. Dus wat betreft, man toon aan dat man flexibel is. Man jongen. Ja, maar dit is king. Ik ben otaki. En dan heb je daadkracht. Dan heb je visie, a denki, a sabi, a inzicht. Voor inderdaad, jij een partij die ik van maar zeg, ik een verkiezingspartij is niet makkelijk. Voor jij een kanton, een partij die alade, tegen politieke partij en je kon je voetelen de man. No, ja, bifu holy rekenen, boemboe van de man, jij go aba strijd in die bepaalde kiesdistricten. Zie, daar zijn dat dan een makkelijke taak dat je op een zonde mantent dat je go tong politieke leider. Luko me man, o me partij komt toe, o me man, ik kan voorbeelden per een voorzitter komen to, de man kom, maar de man no man holy tempo, de man no man boko een record van voorzitter, de man no man verbeter een record van voorzitter. Het is niet makkelijk bijna met wat deur voet dat je naar Ronnie Brunswijk go aan doen dat. Zo ver me wan go. Natuurlijk, mino doe onderzoek, mino go lukken al de san fini. Maar zo ver me kies je gevoel, no opens don't tapas toe. Zo ver me kies je gevoel. Ano gafa me kok gafa Ronnie Brunswijk. Me taka ba feiten tems doya. Mina feiten to li me taki. Wat even man hij doen als een boer met taki ja zo ook toe. Maar met taki no ba feiten, omdat amacha een partij dat voor 30 jaar tide. Daarom met taki. Hoe kan ik voorbeelden? Ik ga kijken, kastelen. En maar qua SPA. En bijna in je next voor SPA mo. Hoe kan ik Rusland? En maar heb ook een record voor Venetië. Of tenminste, hoe nou zie echt dat je oudoa niveau heb. Ja, kan dat maar grow. Maar do een record voor Venetië. Maar tak je ba voor een partij. Dat je partij go grotere hoogte. Ik begrijp. Daarover heb ik het bijna. Me want taki. Na bravo, wat boko record jij niet aan. Denk nou. Kan ik voor wat aan, maar de kan wenk me even toe, hè? Hoe kan wenk me? Want bijvoorbeeld, hij look ook toe naar Santoki en naar Ramsarju. Maar boko record voor Ramete. Je begrijpt? Ja, maar vind je 18? Nee, je ziet het. Vorige verkiezing. Ja, maar boko record voor Ramete. Want maar we vinden more voeren toch? Easy. Dus dat wat dat betreft, ik kan die bravo en. Maar sorry. Kijk maar. Amang abia baka. Ik heb politieke leider, amang abia baka, amang abia inzicht, amang abia visie van tjeng. Want wie teken een partij eigenlijk die bij Kataki, nou een doodgeboren kind. Dai papa angeng. Isabi. Te ai creepy. Deze long. Dai ye. Dat wat ik dai meke mooi changa piki dai solu gwen na bumbu solu gwa kisi. Easy.
Dus, once more, we feliciteer de man voor ABOP aan een 30-jarig bestaan voor na politieke partij. Wolugu want to berichten even. Eigenlijk min kisi want to man even bezoek. Maar de man doet het eerst half twee. Zwarte markt na zijn presdiscriëring in 1987. Dus ik denk dat ik bedoel als de cambio. De straat die matapa straat die zij wissel. Alisi voor 24 SRD qua 27 SRD no. Oh no, maar sa precies voor Alisi prijs op. Dus na deze maar melden me die zie. Dat zou kunnen. Ik weet niet. Breaking News Guild uit zeer betrouwbare bronnen is vernomen dat men het geld van pensioenfonds heeft opgemaakt door de regering, dat de directeur niet bereikbaar is voor commentaar. Wat nu? Nou, ik lees een reactie van Michael Miskin wel. Michael Miskin, de ex-minister voor Arbeid. Ja, man, bij de arbeid. En man, CLO-topper. Maar de man, dat is niet waar. De man, take money voor pensioenfonds. En if I did do taki dati, dan we go vanuit taki ai klop. Maar taki mi lees mi not sabi van een collega of dagblad mi lees aan. Dat die amang Michael Miskin die aantak ja naartoe. Alla de money voor a pensioenfonds de gewoon en dat die regering ook gonna money dati. Dus hoe holi dati vast, taki na sadi kito se figi aan. En miawa male cheke van tagi ja so akin taki we taki. Una go mee aan berichten die ne berust op waarheid. Natuurlijk de man taki pe sommige de da faya de. Isabi ma meke ufenja fini fatori. En zeker de eerste reactie voor Michael Miskin ke die kito voor pensioenfonds. Da man taki anatu. A regering no go enya money voor de pensioenman. Goedemiddag, klopt hoor, die prijzen zijn verhoogd ja, maar één ding begrijp ik niet. Brood wordt hier in Suriname gebakken, niet met valuta, maar hij verhoogd. Oho, dede. Me lees precies dat is wat ze de koeien. Nou, dede nou, jij veranderen in je situatie, zeker 25 mei, de je abi. A kans voor doe je zeg je, voor doe je taki. Ik heb volk voor bepaal eigenlijk zo doe richting Iwanya konde ego. Maar wat betreft apisi van Abele na voor bolon de mekeng en mi denki taki denk sani voor mekja bolon of a bolon sevi de mij importeer. Dus hou rekening daarmee taki dat hij wel bayanga dala dus wang US dollar component de ma ook kaya ni wan mooi woord de ainya hibele sani. Dus dat hij kan taki ik ga verhogen prijs. Maar tot gisteren heb ik begrepen dat ik Fernandes Bele prijs ophoor. Misabi wel voor ding Snezi Bele. Ik heb van Chinese puntjes, no? Dat doe wel op aan 10 cent begrijp ik. Maar tot zover ja, je dat ik Fernandes Bele op prijs. Even informatie die dan. Me check even hoe ze en give me off sang. Bouta no wani meke sama shi a plunder sa de man fu endu na centrale bank. Nou, asande de fu kibi mo. Mino, sabi fa asande de fu kibi mo ye. Asanja da sa fu kibi mo. Diwe luku dunga nga wanya. Wasama inosha asande da dan. Ya, be na mi wanta kida bendi. Ma diwe luku dung ya. Papa o. Na bumbu plunder de plunder. Bagili ja binnen Nikeri dan den VHP, PL zelfs en PS achterban no e arkio. Plus Belfort. Sang ekosi bouta winsvading ano NDP. Maar Nikeri abob no abi voor praxeri zetel. Maar tewoyo yagi dan na suma
ego ina hok sabi gisuma den oflogo. Dus kosi bouta ano win verkiezing. Nou, zeker kintaki aso una i kosi bouta maar we taki wel sana i dubung en dat u mag taki omdat na ugo stembus en u stem en ama dape eke dienaar van volk. Dus als onderdeel van volk u mag taki wel chamana i doen sambo. Ina ofende wie taki we kosi bouta en we zien na you sevi die zijn ja bericht kon una u kosi you. Maar if u no de eens aan you, dat u de vrij voor taki u no de eens aan you en u ano legi bata taki wo taki gewoon omdat u no lobby finance kivi dat wo taki u do lobby you of zij taki maar we ba argumentair we kwam aan feiten voor zo'n zijde meke u no lobby fire chain of u no lobby as stellen die nemen aan dus dat wel u kan taki u no taki taman taki daman taki na futama maar kin taki ja zo we taki duidelijk taki efu a manetje ibung dat u etaki una ikosi no an kiza ma yaso ya u sabi u verantwoord tu maar fu a manai duan san bung we taken ade ja duan bung sani we taken ook tu omdat dat kin taki ode ja natuurlijk ja, die politieke partijen die tanga en die een bepaald gebied en mi denk dat de politieke partijen zijn via de man de deskundig bureau voor luku pede man tanga pede man doet den sani en daarom je ook dat die partij luku mogelijkheden pede man kan ook samen en van een partij sap dat kan jij na kiesdistrict de mino tanga so maar kan je ook een partij X en dan kan je ook kan vinden wan sani isabi. Dus dan, ik denk dat wij ook samen maar ja, dat in de partij toli voor Lukusang en van de man ST APCD. Goedemiddag Bagili, denk sama voor jari kaba via poi kisimoniete. Sinds 28 januari u ben kisimoni, maar tot nu toe niks. Jari kabada je bedoel abakuba bedrijf hè. Wel mi begrijp dat je lanti opaya money aan salaris voor de woko man no? Dus mi denk je de man die daarmee bezig je hou me ten goede. Want mi begrijp paar minister voor landbouw, veeteelt en visserij. De man bij de bezig aan pisitol de want mi begrijp de man van directie. Gewoon een op andere dag de man te op alani veegwe. Fikala sani gewoon stuurloze bakka. De regering abi 10% aan je bedrijf meer begrijp. En de rest naar particulier. Dan hoor de man lukken van jou paide sama en van bedrijfsvoering de man benoemen wan directieteam die moet zo goed dat alasani wakabung maar inderdaad de sama vinden de monja muntapu. En dat dan fu velitoli. Fu velitoli. Hoe zat dat bedrijf je abe tapu aan pisting of tenminste de man abe produceer omdat dosu no be de man no be bestel dosu of money no be de fu bij de dosu fu poti de bana nga de bakubai ni. Ala so tu fanya so tu saniye. Maar inderdaad atu taki den samano kisi de money. Dus me hoop taki a regering gauw één de sama vinden de money maar garantie dat ding sama abide wo kwete fa dat is don. Dus dat is belangrijk ook toe. A mooi de sama vinden de money van moeia, maar vast don a zekerheid voor deze ma go aba wan pisi woko. Dus dat die umo zitten. Geen brood, maar al die andere producten wel. Dus aan mij bedoelt dat je dit producten de prijs op. Oké. En de man tegen me. De man tegen me dat weekend de man wil buy one black. De man wil dingen one black, maar prijs van black op zodanig dat je de man bij voor buy one daru. Maar de man kiem je aan het. Dus de man gaat toch niet die man ding. Dat weekend de man wil go boko aan kiek. Maar de man denkt dat je de man pas bij voor buy one black, maar de man go de man staat black prijs op. Is dat de man dingen was aan niet weekend. De man nak was aan niet. Is dat wat dat je dat die zodanig dat je de maar de man me vindt dat je de man tja kiek toe. Maar doe la verschil tussen black en daru bigito. Wie zo pik ja money prijs. Prijs van black no kan die sote dan a daru dai go by.
Of dat, de man ben je diep teleurgesteld van prijs, no? En dan wat ik de bij want daaru. Maar dat black de man bij want ding, man. Dat prijs die de man go see de man no man bij a black. Wel, minus, sabi. Om je want black e kost of sarasan. En de man de man dingi daaru, de man no dingi black mo want awenki ma op a prijs. Oli se efi komo di anga baby producten. So tu oli je bedoel, sorry. Je bedoel nya oli, man me denk ja oli je gwa wagi want dan benzine, datino op prijs. Kan ja sama as je bedoel nya oli die boli nya. Je kota ke mo bu. Anga baby producten komo di. Okay. Ja, dat is lastig. Voor alles we hier is aan. Oké, we kiezen ook die vanuit Wintiwai. Ja, zo. Oké, Wintiwai. Ook de groetjes. Dat is allemaal voor Wintiwai. Maar met jou wat het lief tide. We de berichten. We takken aan Biggie Bravo. En dan we het lief tide. En natuurlijk we komen terug met dat Atolia inomu weli. Want we komen terug naar de van Centrale Bank. En is de mitegi taki wat de president heeft gedaan vrijdag. Na let ik te go so kwa katuku. Isabi tiala sam be de rustig. Ara jama do. Dus amang de wataki na lo banye jai zani de gisi bia bani. Dus de man na mo de man mo go jugu asan. Mo de man go mo faya asani. Eigenlijk vice-president be spasani ka nga hi uitspraak vind. Amambe mo spame asani ka. Jama bigitagi de man bij basis gedrang adisi. Maar no die eindelijk door minister Hoefdraad in het parlement. Nee, president komt baka. Die president kon je uitleg. Ja, maar kon je uitleg. En dan hoe zit dat aan mo broeia. En dat die precies na toli sang mi leg uit sang me gi aan. Ja, dus de man call you een persconferentie en eigenlijk mi be bali de man mi zei dat man gisang fu sang je ko holi een persconferentie. Maar ja minister Kabata gisang. Nee, begrijp gisang. Mine begrijp gisang je ko do een persconferentie. Oké, maar ade man goed vinden, ade man strategie, ade man denki, de man holi de persconferentie. Maar zou be abi afi Kabata kida asanyo mo bruya dang sa be de. En eigenlijk mi be waarschuw press taki press. Te yo ko taki meke ala de marangwe versta yo. Taki meke de ma soni point begrijp je. Taki meke de ma Evram versta yo. Maar sa de ma kon leg uit de mamo boeia sa de mamo troebela water. Is it want tirem mating? Eigenlijk mino sa fasan dat hoe be kisha in geschiedenis. De ouderen onder ons, de man kan informeren me, de man kan bericht me. Want dat is dat je de sama voor centrale bank de woko, maar ze heeft protesteren, mate ja die megi, tire mate, terwijl alleen vili, de mij protesteer. Dus de met tagi, te wet tagi ja zo tagi, tagi wet tagi en inaf baby te met tagi, ik heb van met tagi no, inaf baby me. Maar ime luku chou taki wan sani sai pasa. Ime luku chou taki. Onat bitayu taki wan alegi bata chous doya. Wabiu adviseur, wabiu deskundige sa wes don taka ngade man. Sa we kengi paki se ngade man. I begrijp. Unai kot sudon taki san klakkeloos ja zo. Nee, dat doen we niet. Neem ik taki te we taki wan san we onderbouw sa we taki. Unai taki wan san zomaar. Une taki wasan fuju lobby X. Une taki wasan fuju lobby A. Nee, we onderbouw sa we taki.
Omdat we verantwoorden dat je weet jij was aan kwayu. Asani moet de puur en zuiver. Asani moet de king. Flakano moet dene ano moet chobo. Nee me kete we taigi. We suku asani uit. We wegi asani go. We wegi kom baka. We ichi atabu we fangai. We daien lontu. We luku en ala jo kuku. We luku. Dat we chayen kwa dogi. Dat we verantwoorden. No wani chay net aki u chay falsani kwayu. Nee. Natuurlijk a pisi fu efu ye teke of in teke dat is doyu. Maar u sapt aki we chay wan king sani kwayu. We chay wan king bos kopu kwayu fi fustang. We chay wan sani kong di mu puyu ape yu de. We chay wan taki kwayu di mu gi kakiti. We chay wan taki kwayu di mu meke fi bete. We chay wan taki kwayu di mu fi taki ye hopu de ainya kone yaite. Mino lasi bibi. Ataki di de boy taki king taki aso. I give me hope. Taki bus konde offene wini. I give me hope. Taki sana konde offene wini. Dat ina king taki di we chay kwayu. Je begrijpt me. Dus dat idee, de medewerkers van de centrale bank, voor je mama bangi, die man protesteer, omdat die man lobby fasani ego, die man lobby van president taki taki mau benoem, maar ze zich mun proeven, ik governor van bangi. Dus dat ina, mo asani mo trouble to, bika de woko ma be de voeding, ikataki, relatief rustig. De man be lugu sai passa sai go sai kon. Maar de beweging ja regering taki mi tegi taki de man ana rust de man. Bijna me wan go so far taki me sheke de man abia bedoelen fu chai rust konta pa financiële markt. Bijna dati me wan taki. Maar mino denki taki de man sawani solugugi onrust toe. Dat nee lijkt me logisch. Maar wasani wel mi taki dat de man na capaciteit aan baka voor solugu ja rust. Dat wel mi taki. Want mi no denki taki ke sana mai ka sudape da opzettelijk iwan solugu taki fanya anga buya mukong. Iwan solugu taki onrust mu deta pa financiële markt. Dat die me wan bibi wel. Je begrijpt me? Mino wan baby taki ke van pres ja bena opzettelijk ama wani buya sani na opzettelijk ama wan fanya sani. Dat die mino wan baby dat die bijna mino sheke man dedika overtuig mi taki na opzettelijk pres eteke man die kan from sani man die no die no de serieus dat amai teke man die na alikeng mino denki na opzettelijk pres et doe de san dati. Maar wat ik wel kan zeggen, en met zekerheid volle 100% is op je batterij, lijkt van je batterij, barkie procent. Wat ik wel kan zeggen is dat een man no abina capaciteit voor jij konde. Dat kan ik wel stellen. En dat kan ik ook bewijzen middels de Sani Defender plaats. Je begrijpt me? In offende me, if you want tagi me tagi na opzettelijk aan mij, doe de Sani. Dat in offende me. Miau jai baka. Omdat mino denki taki wansa na manka de di wani onrust in je egi konde. Mino denki taki wansa na manka de di no wanya konde ya go vooruit. Dat geloof ik niet. En nou is het samen wanko tegen. Dat geloof ik niet. Helemaal niet. Maar ik kan wel zeggen dat sana man de di no abia capaciteit kan even doen aan bepaald. Ik heb van mi deya. Dat ik denk dat ik yoko kai me dat ik ko yepi hali sitong. If you want to go kolo so that you can kai me. Ya to wana mi no sabi ali sitong no ko kai mi fu ko yepi hali sitong. Mi no poi, apoy mi no poi. En mi no tai dat ik mi no poi. Mi apoy. Mi na abia baka fu ali sitong. Je begrijpt me. Maar if ik kan me taki, gil ko dai wan 4-6 uitzending gimme. Ko dai ko sweep des ma op tapa radio. Dan me soy taki me hoor des ma bezig tapa radio. Je begrijpt me. Maar daarom ik me taki, a president, a regering van wan taking.
De manabia baka fudaya konde ya. Dat you see. En omesani soy dat hij ook toe. Lukwa hier centrale bank schandaal ja zo. Dat je toon aan taki de manabia baka. De manabia fusu tan fudaya konde. Dat akin taki we taki en daarom we taki zo. De manabia fusu tan fudaya konde. De manabia baka. De manabia insect fudaya konde. Alleen je van massa brunso heke taki. Efa mata igire man. Sinds den die mu baga verkiezen igataki. Ja mata igire man taki. President amakaya manene. President. Your ship is sinking. Amano taiga man. Wande mi osuko a audio da moko dae. Aman taiga man. Tenminste efa mabe aliki bigi bravo. Dan amambe kan meke moiti. Amabe tayama so fara taka matayama taki kengi de matrosa vi. Kengi de man president. A boto vi sungu kengi de man. Amabe tayama inderdaad. Maar dat je kan van mataki de man be lafu en inderdaad de man be lafu te zo boom. Bravo taki Engels. Taki Engels dan a Joe. Trouwens, ama de dood serieus aan mij tegen de taki. Wees voorzichtig. U bent gewaarschuwd, president. Abot of je sungu. Mama, ben je kijken, kik. De mataki te tutu do. Da leilo we. We no tutu do. Tutu do. Je begrijpt. Tutu do kabano to. Iwanta je met aki bravo ele. Ama na bien na rechte eind taki aboto sungu. No, ana san fu boto sungu mo. No, na so. Meke mo iti sama ma suen komoto. Omdat je kapitein van boto de helemaal oversturen. Maar no ma controla stuur moro. I lukwa film voor Titanic to. O mensen maar ikete de lukwa film. Maar ja, kapitein van boto no man controla stuur mo. Alon fika hier stuur dia sturen dai warra go piawani. En dat je pas aan on hanga sana. Omdat i me aliki de kern sanja presidente taki. Efa konso farate a presidente taki sama no wani na positie fu governor fu centrale bank mo. Dat die na werk no aan vertrouwen. Dat die na gi no aan rust. Wabi me capabel man di stuka. Wabi me capabel man di kan da ya woko de to. Da faka taki aini de sama ya so. Mi no sabi omen fu de man de ikabi. Sabi 1000 fu de. 1000? Aka? Da in de 1000 de da mano de di wanya woko. Go de serieus. Go de serieus. If we have 1000 man die ba antwoord na profiel. Of 1000 furu. Wis na 5 bar. Wis na barki mi wan kai. Dai one time ta kala de barki man dat. De mano wanya posisi. En daarna posisi na probleem. Daarom de mana probleem. Mana beleid fu na regering na probleem. Maar dat hij me probeer fu soja. Dat hij me probeer fu bewijs you. En a mogam bigi probleem sa wabi. Na dat ja regering se fi no masi dat en. Daarom ik me tijgers dat ik te de my bali weekend do the job. Na rommel de my taki de man do no wanky job. So kunnen niet. I denk ja zomaar ako ekondo wata oser no. I denk ja zomaar ako ekondo wata ainya tentifu NDP no. De mij realiseer en de man zegt je begrijpt dat je de man doet a job. Nek de man taki de man. Hoe van de man. Terwijl een leider et taki a man. De manai taki aman taki. Terwijl een leider taki de manai aliki aman. Dan hoe kan je die job klaren? Fa. Nee, no maar klare job. Ja, poi. No, ja, poi klare job.
I no man clara job mi man. Me au koli. Aso etaki. Jo de tapa ferta so etaki do. Mi man ia man clara job. Fu disi bia au koli ya poi clara job. En te apoy in de elo gewoon. Te apoy etaki gewoon taki no me apoy clara job ye. Adati de ye meaning. I begrijp. Taki gewoon taki no me man clara job. A pisi woko ya. Me apoy doen. Maar my body we can do the job. So do we can do the job. Dan niet eens a leider. Maar overtuig de man. Maar motiveer de man. Voor de man wakabaka idee ving. Not dat hoe. Vijf man doet job. Ja man doet job. Service no man doet a woko. Dus dan no. Dus maar protesteren man te ja. Masa segment proeven. Die amano be wani kaba. Toch zo a president be overhalen man. No aman teke a standpunt taki voor alle de kritiek die kwado. Dan meke de man fika in rustig. Ano wanya wo komo. Eke governor voor centrale bank. Ano wani. Sefi awani mo. Abalik no. Me awani mo. Dus dat segment proeven se evi saka woko uno sabi sama na tasa man di aregere offende. Maar ik van taigi de ma kai jembu site, maar waarschijnlijk van jembu site lever kritiek op de regering. De man wanya man. En toen mino sap na tasa van man se evi bio wani, dus dat je want tasa man na neva man di kai, man in kai. De man betaki meke de man poti Glen Gersi baka. A governor de man be pu. Maar denk je de man wanya maar de ook toe. Je begrijpt? Dus no. Nasi don luku de komende uren. Sang de man vende samana ta sama. Die de man vende fu skoifi kong. Eke governor voor na centrale bank. Maar no de man no wani proeven eke governor voor bangi en a konsofara taki amansevi taki dan ano wanya wo como en beso itaki wan pisi de anya bankwet a artikel 22 uit a bankwet die etaki den nomu fare kayen if je be kwaini ara kan a justitie dat die normaal vervullen functie voor governor. Dus dat die want daar pisi die EP ook toe. Isabi. Dus dat die de bioloog maar consovara ama se even bedankt ama se even trekken se even terug. Eke governor en dan amang ventaki meke pres sukwang tasama boti. Teken om ja sabi in hoeverre masa hoefdraad kwasana maar be gwa buitenland. Pia be go ondertekenen aan leningsovereenkomst aan IDB als ik het goed heb. Heb ik het goed? Of want daar instelling. Maar belangrijk aan be go voor aan lening. Amang onderteken dat hij. Daarom maak ik ook toch maar bij de persconferentie. Dus sabi in hoeverre amang kwasana. En natuurlijk, mi denk ik openbaar ministerie wanneer amang aandeel aina hitoli voor centrale bank ook te dus. Die maar ook waarschijnlijk, die maar ook kan je man voor ja man. Even maar bijna niet. Mino sabi, even de mama stellen maar gelijk in verzekering. Of de man moest een verzoek gaan naar het parlement, mi denk ik. Voor stellen maar in staat van beschuldiging. En dan ama moest sakawoko ik minister. Even dat die vinden pesi. Even de stellen maar in staat van beschuldiging. Dan mam sakawoko zodat het openbaar ministerie in geval de man wanneer stellen maar in verzekering dat dat kan en dat onderzoek kan. Gomofa we tapa man. Ook toen wat ontwikkelen die vinden pesi en ja centrale bank case ja.
nadat hij de holy one de man die ewoken ook toe. Ja, na bedrijf voor massa van trekt. De kayaman voor je na massa sabi niet. Fasande. En uiteindelijk skotu vinden van nodig voor bij holy amayaso ook toe. Ook toe de skotu guanya kanto is de voor bedrijf voor massa van trekt de mango. Teke omeng sande pampila computer lukwala sani. Zo te bewijzen de man kan vinden te. En ja, onderzoek ja. Nog altijd de mataki de advocaten voor massa Robert van Tricht en waarschijnlijk ook toe van Ataman die de man kies ja zo. Dat hij een contactverbod deed. Dus mi betekent ja eerst lees dat hij meestal de man leggen contactverbod ik van bepiki. Nadat hij de man is bezig in onderzoeken en dan kan ze begin dat hij tasa man in kan niet die de man bitanga bibi dat kan maar jou moet je ook toe. Dus dat de man leggen contactverbod dat sanogo wisha via advocaat taki of dailon toe. Maar dat de man hoort dat contactverbod is omdat de man abi sanyete die de wan niet doa pe de wan niet do. Dus de verlenging, ik denk aan 2 weken contactverbod verlengen als ik het goed heb. Dus dan na 2 weken de man wani je mo sama plus verzamelen mo bewijzen waar nodig voor verstevige positie voor aanklacht voor een tak en zo. Wat dat oli die PSD die skreki ala sama na abrand na toetelefoon staatsolie. Maar begrijp dat je dat aan de onder controle. Natuurlijk om maar app me, om maar bel me, zet de video gimme. Maar de man voor staatsolie tagina wang voor de machinekamer, mi denk je wang san van de PS. Maar boon snel de man bij abidati onder controle baka. Isabi natuurlijk af voor veel piki zo. Dat bevind PS. En hoe breed die tenminste dat ano abi effect als zodanig tapa operatie voor raffinaderij voor wie. Maar dat schade de 1 beperkt. En dat atang na machinekamer de mino sabi kan de machine de moet vervangen of hoe sang. Maar natuurlijk de man de bezig is aan onderzoeken voor luku. Sam go precies mis. Meke abrand bevind PC in je machinekamer. Ure over 2. Zo zitjes aan we kona einde. De president denkt een loopje te nemen met bepaalde delen van de samenleving. Hij daagt mensen uit om te kijken wie meer mensen op de been kan brengen. Nou, met dat Yuka, eigenlijk als aan de mivenen, zeker hij niet zo'n persconferentie, mina moeite, hè? Even, Kotaki Chamaweng in voorzitter NDP-pet. Ja, maar ja, ozit, ja, maar een dag abob uit, maar een dag via P uit, voor lukus mij mootje uit, asama. Ama mag, ama de vrij. Maar we bedoel, even is de president aan tafel, want serieus taki die taki eko, taki eigenlijk in ben taki ape. En ja parlement die ben do e de go, fugo leg uit, fugo gi uitleg na ape ben go. Meka de man stel hier vragen, meka je piki de vragen, pap. Ik leider van Konde. Maar doe tijdje om een lezen dat je te akone ja jij in crisis. A leider ja zo dok. Dan mij pop-up na momenten na PCP. Aman ka dusa wani dai contact en sanda. Maar ik hoor je een show. Toch? Maar afen. Aman hoor je een persconferentie. En natuurlijk nee. Min meke min taki na wang. Onsamenhangend verhalen. Maar je taki voor collega uit taki man oholi. Protest 17. Nou, zo je de man. Taki doe vien jou holy 24 om more biggie. En wist je wat more biggie of weet ik veel zij wat niet doen. Belangrijk je toon aan taki. Ino de wan leider die poitje ja konde ja. Dat toon je ons aan. En dat is belangrijk voor ons op dat moment. Ik begrijp. Dat mij kan verwijzen go na weet ik veel. Go keizer maar qua staat ja weet ik veel. En dat boeit ons niet. Dat boeit ons helemaal niet. Zijn meke en druk tabu uno na telesma wakago bakadina mofu. A wenki taka bele modi. De wakago bakadina mofu a pemper di dem baigi de piki modi. De wakago bakadina mofu wata ako modi. Dat je interesseert de sama.
En ataki yo kai sama ko 24 da yo kositi anga sama sama imo chai sama. We dia bi monye organisan. Da je chai sama ko op de been. Da je chai. Maar belangrijk, mi sap taki, deze ma sabi taki 25 mei. Dem solo gi wan ta rechte nyakode. En alles sang we probeer voor doen no. Na gewoon damage control 1, 2. En dat die we toon aan taki. Unabia capaciteit voor da ja konde. Verder dan Samai Godo, mijn advies naar hem toe is laat hij zichzelf uitdagen om de koers te droppen als hij ballen heeft. Nou, mino denki taki umu gotapu a model de. Want om een leesja mam dagen sevi uit mo. Ama sevi mo futaki taka fevi leesja taka usaka koers. En no aan voor de leesja man doen. Dus wie go zoeken als de leesja te. Dat die daar die wani holy sevi voor de gek. Ja toch? Hey, laat nou eerlijk zijn. Even maar probeer fevi leesja maak. Ama no man. Dat je go zoeken als de leesja te voor man dagen sevi. Man half dagen sevi uit. Mitaki kabataki. Luku na verkiezen we go een moment pe. Hoe kan make een keuze voor go tapa zelf de voet door? Of we maken een keuze voor jij verandering in je situatie. Tenminste voor die ta richting in je konde. Dus nu is het geen tijd meer voor kodag maar uit van man kodag en CV uit. Voor mij, voor ons hier akin taki. Utaki kaba taki. A regering ja. Na bina baka. A hi slogan voor de man of voor de man kaya we can do the job. Is staat voor niets. Je begrijpt me. De mama doet no one key job. Dat we zitten. Luko lang aan financiële markt te rommel. Luko lang aan financiële markt te rommel. SPSB, de man ook kaba onderzoeken. Doe voor centrale bank ja zo. Ai tai rommel. En met die kabadaki, asan ja zo. Amu vreemd die fai wakado terwijl de mij holy verkiezingscampagne. Ai zimpaite. Anomu vreemd you. Anomu vreemd you. Even terwijl tussen de Gambie campagne die de mau gwe holy. Taki atoli voor centrale bank ja zo e bounce ete. Anomu frame you. We zitten in februari en laat me je vertellen, in midden februari zitten we. Ete die mungo na verkiezing. Anomu skreki you. Taki tere mai taki de politiek podium. Dat die atoli voor centrale bank de jij bounce ete. Anomu skreki you. Dat die a president moest zeggen partijpolitieke bijeenkomst je af voor je bezig aan een centrale bank probleem. En dan moest krijgen je. Atoli ya biwan tete. Zolang pres met hoefdraad op één lijn staat, zal geen enkele capabele deskundige te vinden zijn als governor of voor governor. No mano chai en edego boko ye. Data maya so taki. Ja, inderdaad, dat hoe ze even taki. Taki we fene boomfu veli. Dat ondanks alazani. Aman, e holy hoefdraad. Ja? Dus natuurlijk, midden je dat hier. Boomfoma e weiger. Omdat de man. Een lijn die zet uit. Een model, een werkwijze. Sande. Dat de man no. De info wokot op afaside. Ja? Dus maar natuurlijk, we de komende dagen. Zo toe. Ontwikkelingen vinden plaats. Presbe abi wan hiwaslijst aan ning die aman kan poti. Dus kan je maar ook grabbel bakai nya dosu de lukus sama na beste sama. Die akapoti. Ik governor voor centrale bank. Ja, dus wat dan volgt de toli dat die de komende uren. En natuurlijk we informeren u ook toe.
We sluiten het programma af. Ja. Om je feliciteren. Wat ik aan mij. Joel Martinez ook toe amang ABOP en Fuya Lina Wandi trouwens maar ondervoorzitter voor ABOP. Dus Joel Martinez me feliciteri ook toe. Dan gaan we bel Bordeaux jong. Ik bel hem af dit day. Ik bel hem af dit day. Oh loko. Ja, maar goed. Tamara Udea so bakanga wan jong aflevering voor Kintaki. En voor aanstaande met jou sabi even tapu 8925 148. Dat is een nummer 8925 148. En het nummer naar 8788547. Dan ik kan zenden een bericht even. En voor aanstaande dan kunnen we dat altijd bespreken. Ja? Zo lobby. Oli Sevi. En bali alla sama ordinata pa radio. Ja, nee, dat je Gomez. Marokkaan. Dus ja, die we herhalen voor Gongo Zaboto rond 4 uur tapu Associé TV. En Tamara we herhalen van het programma ja, zo tapu TV. Dat we pisten voor 11 uur manting. Tapu 20.4. Ja. Dus hoor eens even voorzichtig. Alen kai awer nati. Zorg ervoor dat je deze majerij wagi dat die holy rekening ook toe. Angading wanje wakanga futu. Isabi de passifu ja. So ang holy wata. Dus ko holy rekening au save ja. So lobby. En tetama bakang wan yung aflevering voor Kintaki ang bagili. Kisu sa kona wan bakaman. Embali credit. Luku da trumu. Mananga tanga sopi. Mananga luku da garu da garu di bisini to la de kapu. Yeah. No. Vade vanya